Er is een nieuw definitief plan voor de oude V&D in het centrum van Eindhoven. Dit pand wordt straks gevuld met winkels, kleine bedrijven en ateliers. Geïnteresseerden konden tijdens een inloopavond op verschillende informatieplaten lezen wat de plannen concreet inhouden. We willen het bestaande betonnen skelet, wat wij hier zo mooi aan vinden, die gaan we upgraden. Die betonnen portalen gaan we terugzien. We trekken daar een glazen jasje overheen, zodat het betonnen skelet echt naar buiten zich mooi toont. Veel meer transparantie gaan we erin brengen. En door de diversiteit aan huurders krijg je veel meer dynamiek in de straat. Twee winkels komen er op de begane grond te zitten. Kledingzaak Kostes heeft in het verleden bijvoorbeeld aangegeven ruimte te willen gaan huren. Op de vier etages daarboven komt Microlab, dat nu nog op strijp S zit. Daar zijn ongeveer 800 flexibele werkplekken voor 230 kleine bedrijven. Waaronder metaalbewerkers, architecten, zakelijk dienstverleners en creatieve bureaus. Nou, Microlab krijgt er een broertje bij. De locatie waar we nu staan, strijp S, die is vol. Super vet. Ze hebben hier een community opgebouwd van tegen de 800 mensen aan. We merkten dat we vooral ook een locatie zochten in de binnenstad, waar makkelijker de verbinding gemaakt kan worden met alles wat daar gebeurt, openbaar vervoer. En dat strijp S eigenlijk nog sterker aansluit bij wat er nu in de stad al gebeurt. Strijp S is een heel is duidelijk strijp S. Dat heeft echt een karakter, de industrieel en zo. Maar we hebben ook heel veel members en gebruikers die graag hoogstedelijker willen. Meer bruisende omgeving. Meer aan de buurt van horeca, ja, en dat dichter bij het station, en dat biedt de binnenstad natuurlijk. Met de oude V&D is die plek gevonden. Het pand is nu in handen van een vastgoedbelegger. Voorheen waren er plannen om warenhuisketen Hudson's Bay een plek te geven in het Eindhovense centrum. Maar een warenhuis zoals de V&D is gedateerd. Ja, de Bijenkorf doet het ongelooflijk goed. De verhalen van V&D kent u. HEMA maakt ook een intensieve periode door. En we denken met de invullingen die we nu hebben dat het een prima alternatief is. En dat dit gebouw, wat natuurlijk jarenlang een landmark voor de stad Eindhoven is geweest, kunnen we op deze manier teruggeven aan de stad Eindhoven. Voorheen, als je kijkt naar de V&D, dat was altijd een heel zwaar gebouw. En het had vaak van die soort oogkleppen, soort overstekken had het. Het was heel donker. Juist om dat weer transparant te maken, retailers over twee volle lagen te krijgen. Dan gaat het echt tonen en dat gaat gewoon reuring creëren hier op de hoek. Ofwel reuring aan de Demer. Er is nog gekeken om in het oude V&D-gebouw woningen te realiseren. Maar dat plan ging uiteindelijk niet door. Omdat we hebben gestudeerd op woningen en wat we ontdekten is dat het is een nogal diep gebouw en je aan de randen mooi buitenlicht hebt, maar dieper in het gebouw was te weinig daglicht en daar kon je geen goede woningen maken. En dus is er gekozen voor deze tussenvorm. Het voormalige V&D-pand krijgt een heel andere uitstraling. Het pand wordt gestript en ziet er straks transparanter uit met veel glas. Bezoekers van de binnenstad kunnen dan goed zien wat er in het gebouw allemaal gebeurt.